Ah, hij was voor jezelf gekeken, man. Ja, mooi vestje. Ja, hé, voel een keer om je lip. Wat? De snorren! Ja, de snorren. Oh, het is gelukkig ook alleen maar bij je snorren gebleven. Je ziet ook een naarpel, hè. Zeg, wie als vrouw zegt er, wie wil er nu een snorren? Ik heb toch niet zelf gekozen? Maar het is wel een keer leuk toch? Ik heb wat anders in. Ja. Hé, wat is dat? Kijk, hè. Ah. Ja, ik zoek mijn gsm. Ja, Kira is een stop. Allee, stop daar een keer niet, dat ziet er super raar uit, hè. Ah ja, kijk, er staat hier dat er hier een band, de nieuwste band van deze nieuwe, dat die hier gaat optreden. Ah ja, en die heette Springtij. Leuk. Zullen we er samen mee gaan? Ja, ja. Ah, we hebben wel één probleempje, want dat is over een paar minuten, dus absoluut niet. Goeie. Wat? Scheer je huis, snorren? Natuurlijk. Ah, laat maar lekker staan, joh. Hier is Springtij met